deurtje staat aan, maar er maakt niemand open. Dan bellen we even bij de buren aan. Bij de familie Roberts. Ik ga het nog niet. Doedoedoe. Doedoedoe. Ja, hier zien ze wel toes. Maar maken ze ook open. Wie heeft de strool eigenlijk? Nee, maar maak je de deur open. Dat is wel... Ja, dit hebben we zelden gezien, dat er bijna ieder... Bijna ieder adres, want de hoeft ik maar om te draaien, Rudy. En de zussen de posters door achter ook. Bij die huis, alle drie langs elkaar en het huis doorlangs en het huis doorlangs. En ik heb zelden zoiets mee, wij hebben zelden zoiets meegemaakt dat u zich zo erg ergeren aan slechts lekker druug, hè, jong. Ja. Dat was prima. Ja, Rudy. Dat verschil moet er zijn. Verschil moet er zijn, ja. Dit ga je nooit doorgeleerd, zei ze, hè? Nee. Nee. Maar ik ga nog een paar woningen af. Dat is goed. Want ook hier brandt het geen leeg. Of bij Zoe Erik, Je hebt er al twee. bij Erik en Kelly. Ja. Maar hebben ze een wel of geen poster? Die zijn thuis. Ah, ze hebben een poster. Goddomme, het is hondenweer, jongens. Ja, Goeiedag. goeiedag. Bas van der Zwaan, Ellen. Ja, maar ik woon niet hier. Je woont niet Ik ben hier? op een passen. Oh, je zit op een passen. Dus je kent het verhaal van de hondenpoepposters, kent je niet? Nee. Potverdikkie. Je ziet de pap van Erik of Ja, Kelly? ja. Oké. Die zien werken zeker, hè? Ja, alle twee. Goed. Hebben ze een hond? Nee. Pap van Erik? Nee, daarachter had in een stuk of 4 of 5 van die. Oh, van die grote. Dat heb ik wel gezien dat ze langslopen, maar wie, ik weet dat ook niet. Joh. Je weet niet Nee. wie de boosdoener is. Nee, weet ik niet. Dan gaan we ook niet eens aanwijzen, hè? Nee, hier vroeg bij de buurman. Bij de buurman. Die weet dat. Dankjewel. Hey, hoi, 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 hoi. Bij de buurman, als we door aanbellen, die weet schijnbaar alles en die zit in de... Dat is het roer. Die zit... Oeh, dat ziet er eigenlijk ook wel interessant uit. La Casa di Brandibira. Oh ja, ik snap hem al. Dat is er de heer een flesje cerveza voor de neus zit stonden. Tom, podom, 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 podom. Tja da da, di di. Huurde ik iemand? Wat voor stikt dat, Rudy? Wat? Nee, moet niet zeggen. Oh, die had je me nog niet gezien, hè? Godsamme zeg. Hier zijn we. Ja. Oh, Denk je dat je nog niet zo goed gesloten hebt? ja, die deur zit goed op slot. Goed volk! Een hele goede middag. Ja, en Ja, ook Genne. ja, gewoon binnen staan. Meugt het? En dat Meugt het? Ja. Dag meneer Knibbeler is het, Ja. hè? Ja. Maar dan die deur toe. Met koud. Zo je lekker televisie te kijken. Ja, ja. Meneer Knibbeler, ik heb eigenlijk niet... Ja, volgens mij heb je ook zo'n poster achter de raam, of niet? Ja, Van de poepende hond. ja. Wat is er aan de hand, meneer Knibbeler? Zeg het eens, want de Ja, buurman heden hoe? was... Ja, Hoe we het over dat te hangen hebben. omdat je ook mateloos ergert aan de hondenpoep hier in de buurt. En niet alleen.
Er zijn dus hier in de straat Ja. die zich ook niet eraan houden. Ja. Hè? Maar ook van rondom komen ze. En daar hebben ze voor 14 dagen, 3 weken terug, hebben zich een paar man bijeen gepakt. Ja. En een folderroute gegeven dat vanavond bijeen kwamen en eens gaan kijken hoe en wat. Dat hebben we ook gedaan. En daar hebben we vergaderd, dat zijn er van de gemeente, van de welzijn bij geweest. Ja. En daar hebben we tips gekregen en al. Daar hebben we in diezelfde week nog die folders gedrukt per raam. Daar hebben we Ik heb het gezien, het spandoek. het spandoek laten zetten. En toevallig ben ik gisteravond bij een, die hebben zich 2 man of 3 man opgegeven, die gaan dat nu helemaal behartigen. Ja. Die zijn toch bij de gemeente geweest. Ja. En nu willen we kijken van, Of het wordt het helpt. beter? Want hoe lang hangen de posters er nou bij jou achter de raam? 14 dagen. 14 dagen. Heb je al iets gemerkt van dat het minder is? Ja, ik ben niet op mijn toet en ik zit televisie te kijken. Ik denk kwaal, maar het is een kwaal, niet alleen hier. En de ganse buurt? En ze hier omloopt en achter langs de speeltuin, Ja. dat pad. Nou, dan hoeft het s'avonds niet te lopen. Want Maar dan, je houdt moeten aankloppen bij een van die leidingen. je ziet ik maar ben gewoon er- een bewoner. Ja. En wie zou je eigenlijk bij immers moeten zien die actie aangezwengeld heeft? Ik weet niet of het toe is. Ja. Dat hoe goed staan. Wordt de zwarte wagen Hoe steeds? dat zwarte wagen staat. Lopen we er nog naartoe? Ja. Meneer Knibbeler, Niks te hartelijk danken. dank. Bedankt even voor het onderdak dat we Ja. even terug en weer mochten staan. Hey, succes ermee hè. Kijk. Een walrek voor de raap. En even in het garen gaan gegaan. Het kijkt een beetje duister, maar er staat wel één uit te kijken. Ja, niet een meteen of ander, maar Rudy, Ja. hoe druk hebben wij met ons 1000 onderwegs In de niet al partij. in de hondenkeek gestonden? Ja, veel. Ja, hè? Ja. Je dichtste is altijd partij, hè? Partij. 100 partij. Oh, een poster. Let it snow, let it snow. Daar zou het ook wel kunnen zoet. Ja, hier hebben ze zo'n zoete gordijnen dicht. We moeten natuurlijk wel oppassen waar we lopen hier. Toch. Daar is een mevrouw Toes. Die. Hé. Maar geen poster. En volgens mij huur ik binnen een hond aanslaan. Ja. Nou, zo'n uitgebreid buurtonderzoek hebben we nog nooit gedaan. Maar ik had eigenlijk toch wel verwacht dat Dus je duurt ook in de kloof tussen de hondjesbezitters en de niet-hondjesbezitters. Zou ik zeggen. nou ja, ik heb ook al bij verschillende lui met poster aangebeld en er deed ook niet de deur open. Nee, ze doen niet open. Maar ik zeg in de kloof hier in de Oh, wieg. absoluut. Ja, ja. In de Dat, ja. Nu met hun hebben de poster. Ja, daar. Oh, daar. Doen we niet open. Nou, hier brandt ook leeg. Op nummer 24.
Tomtidom. Beschaafde bel. Dus als maar... ja, dus als hij maar die kinderlotten spelen op het... Hallo? Het is een gevoelig onderwerp. Het is een- heel Het is, gevoelig onderwerp. het is een gevoelig onderwerp, ja. Dat leed heel behuurlijk. Ja. Hey, goedemiddag. Mag ik ook even wat vragen? Ja hoor. Kalt u plat? Niet uit. Hallo, Sluit daar, hoi. Bas van der Ja. Zwaan, L1. Wij reden hier toevallig door de straat. Echt stond toevallig, niet afgesproken. Ik zweer het op de blauwe ogen. Maar dat gedoe met de honden. Ik hoor hier wat blaffen. Ja. Is de buurt echt verdeeld? Volgens mij wel, hè? Nee, het valt wel mee. Ik heb begrepen dat van de 56 huizen er 53 posters op hangen. Maar bij u niet. Nee, we hebben nou pas een kindje gekregen, dus die hangt mooi op het raam. Dat is Waar? Ja. Morris, Ja, ik gok op een jongetje. dat klopt. En die heeft u gekregen. Ja, ja. Proficiat. Dank u wel. Maar het is wel een hele grote ruit. Daar had zo'n poster toch nog wel... Ja, over 2 weken gaat Morris van het raam af en dan mag de poster erop. Ik vond het niet zo mooi uitzien als ze dan onder zo'n... Maar u heeft een hond, hè? Hoe heet die? Eddie. Eddie. Oh, wat leuk. Ja. Eddie. En hoe gaat dat met Eddie als u met Eddie gaat wandelen en Eddie moet zijn behoefte doen? Ruimt u het altijd op? Hier wel. Ja? Maar ik wil niet dat ze het hier doet. Want ik vind het ook vervelend als het voor de deur waar de kinderen spelen gebeurt. Ja, want u heeft nu... Want is Morris uw eerste? Ja. Dus als Morris, want we waren net bij meneer Knibbelaar hier tegenover en die zei ook van ja, bij het speeltuintje is het ook erg en zo. Dus hoe erg zou het zijn als Morris met poep aan zijn schoen thuis zou komen? Ja, het is wel vervelend. Dus hè. ondanks dat de poster er niet hangt, bent u het er wel mee eens? Absoluut. En dat weten ze ook. Dat weten de mensen in de buurt, Ja, weten ze dat. zijn aan de deur geweest. En ik heb ook begrepen van meneer Knibbelaar dat met name mensen die hier niet in de straat wonen, dat die hier ook wel eens hun hond de behoefte laten doen. Dat kan, ik weet het niet.